2 decennia lang lagen de skeletten in het archeologisch depot van de provincie Noord-Holland. Eerst waren andere scherven, potten en kleitabletten aan de beurt voor onderzoek. Maar nu blijkt dat de schedels en botten een gruwelijk verhaal te vertellen hebben. Over het zwaard bijvoorbeeld, dat in het voorhoofd van dit meisje hakte. Of over de opzettelijke mishandelingen, buiten de strijd en het slagveld om. Een van de meest gruwelijke dingen die vooral opvallen zijn knieën, onderbenen die een slag hebben ontvangen waarvan we denken dit is niet de veldslag geweest, maar opzettelijk toegebracht. Achteraf? Ja, dit komt regelmatig voor tussen de vondsten. 20 jaar geleden werd tijdens het omspitten van deze voortuin in wat nu Sint Pancras, Noord-Holland is, een schedel gevonden. En nou nu blijkt zijn die schedels en die botten zo erg toegetakeld dat men denkt aan de slag bij Vronen. Tijdens die slag in 1297 probeerden de West-Friezen hun zelfstandigheid te heroveren op de Hollanders. Tevergeefs. De Hollanders namen wraak door het dorp volledig te vernietigen. Ik neem aan dat het wraak is geweest en keihard is geweest om ze heel duidelijk te maken. Dit doen jullie niet nog eens een keer. Nu is het afgelopen met jullie. En het bewijst ook wel, de Friezen hebben 3 eeuwen lang gevochten met de Hollanders. Daarna is het werkelijk afgelopen met de strijd. Het bloedbad moet enorm geweest zijn en de indruk die het gemaakt heeft ook verschrikkelijk gewoon. Het was een zeer bloederige strijd. De slag bij Vronen in 1297. De West-Friezen delften het onderspit tegen de graven van Holland. Op de plek van het huidige Sint Pancras zijn jaren geleden al ingeslagen schedels en knieën gevonden. En pas vandaag werd de unieke vondst gepresenteerd. De beenderen zijn 20 jaar geleden al opgegraven, maar pas bij recent onderzoek is gebleken hoe gewelddadig het eraan toe ging aan het einde van de 13e eeuw. U ziet hier een paar zwaardinslagen op een schedel. Dit is een vrouw. Een stuk onderbeen waar een zwaard dwars doorheen is gegaan. Wat u ziet zijn gruwelijke oorlogsverwondingen. Eigenlijk het eerste bewijs van een middeleeuws slagveld in de provincie Noord-Holland. In 1297 vochten de West-Friezen voor hun zelfstandigheid. Ze verloren uiteindelijk de zware strijd tegen de graven van Holland ten koste van vele levens. Het meest gruwelijk is natuurlijk een zwaardinslag waarin het zwaard dus het bot wegsplinterde. In 1991 werden de beenderen bij Sint Pancras blootgelegd. Het onderzoek nam daarna jaren in beslag. Hoe gruwelijk de West-Friezen aan hun einde kwamen, bleek pas onlangs. Zoals we in Vronen geconcludeerd hebben, denken we ook te weten dat er mensen zijn geweest die opzettelijk verminkt zijn geweest. Of met bijzondere naijver om het leven zijn gebracht. Als je ziet ook hoe de mensen begraven zijn, de oorlogsverwondingen. Je ziet vrouwen met kinderen liggen. Ja, dat doet je echt bijzonder wat. Je mag wel wetenschapper zijn, maar je kijkt toch in een gruwelijk stukje Noord-Hollandse geschiedenis. En meer over die gruwelijke slag bij Vronen straks in Noord-Hollands Diep.